Wat ga jij doen vanavond? Ah, ik blijf zitten de hele avond. Jij dan? Oh nee, ik ga niet zo vanavond, denk ik. Ja, we kunnen ook met het casino gaan. Oh, lach idee man, dat is natuurlijk tof. Dan gaan we naar het casino, gaan we een beetje gokken, weet je, op pokeren. En dan winnen we 1 miljoen euro. Stel dat we 1 miljoen euro. Gaat het inzitten bij Blackjack, wordt het 10 miljoen euro. En voor 10 miljoen euro gaan we een hele grote villa kopen, worden we miljonair. Gaan we een plaatcontract maken, worden we fucking wereldberoemd. Overal zijn wij wereldconcerten. Dit is het, weet je wel, met ons. Oh, wat fucking gruwelijk. Uiteindelijk gaan we het aankopen in de springen van een flat of gaan we dood. What the fuck? Jij wil me gewoon dood hebben? What the fuck, gast? Ik ga er vandoor. Hey Jordi! Hey Bardo, alles goed man? Mij gaat die lekker, met jou? Ja, gaat goed man. Heb je zin om mee te gaan naar de casino? Wat? Ja, lachen man. Geld, het geeft een beetje drinken, je weet het. Pikachu? Hoi, ik wil graag mijn Pikachu inzetten op rood. Deze gaat op rood. Mooie blonde snor trouwens. Dankjewel. Ik gooi wel het stomme balletje erin. En het is net als mijn tante die gisteren in de oven ging, zwart. Nee, oh, mijn Pikachu! Mijn Pikachu, man. Ik moet echt een betere baan zoeken. Mag ik hem alsjeblieft terug? Nou, yo, wat up, gasten. Ik hoop dat jij die sketch ontiegelijk tof vond. Zo ja, geef deze sketch dan een groen duimpje. En misschien heb jij wel zoiets van, ik wil meer doen dan een groen duimpje. Voeg hem dan toe aan je favorieten. Toevoegen aan favoriete klik. Ja. En vergeet deze video ook niet te delen met iedereen die verslaafd is aan Pokémon, een casino of aan Hives. Nee, ja. Iedereen die verslaafd is aan Hives. Slecht. Dus stuur deze video door naar iedereen die te veel naar het casino gaat, te veel Pokémon kijkt of te veel op Hives zit blijkbaar. En als je deze video deelt met al je vrienden, je geeft hem een groen duimpje, voeg ze toe in je favorieten, dan beloof ik plechtig dat ik volgende week eindelijk weer een verse 50 zal maken. In ieder geval wil ik ook nog een ander ding zeggen. Ik heb namelijk een nieuw kanaal. youtube.com/Bardo. Terwijl deze handgebaren nergens op slaan. En op dat kanaal upload ik gewoon dagelijks een video. Dit kunnen verhalen zijn over muziek, films, games, Bardo of actualiteiten, maatschappij, alles wat er maar is. Ik zou het heel tof vinden als jij daar ook op gaat abonneren. En dat kan jij gaan doen door op de annotatie te klikken die nu heel awkward, heel groot in beeld staat. Samengevat, groen duimpje, favoriet, delen met je vrienden. Dan heb je volgende week een verse 50. En ondertussen even abonneren op Project Bardo voor updates en dingen. En gasten, dan check ik jullie later. 1,1 of 1,2 miljoen euro. Holy fuck. Wat bezielt Wesley Snijder? Weet je wat je kan doen met 1,2 miljoen euro? Je kan er overduidelijk mee trouwen, ja.